Goedemorgen gemeente, hartelijk welkom in deze dienst. Ook zij die met ons verbonden zijn via de livestream. De bloemen gaan als groet van de gemeente naar Annie Altena Hielkema van de Kammingaweg 63. De eerste collecte is bestemd voor de diaconie voor kinderen in de knel in Myanmar. En de tweede collecte is voor de kerk. Voorganger is dominee mevrouw Cluster Boslo uit Makkum. Lector is Attie Roon. Organist is Ernst Walstra. En na de dienst is er koffie drinken. Voor volgende week zondag, 17 december, is er om 7:30 's avonds een kerstzangavond. Georganiseerd door het koor Halleluja. En is er dus 's morgens geen dienst. In januari wil de kerkenraad graag een beroepingscommissie aan gaan stellen, want ze gaan proberen om een nieuwe dominee te vinden. Zou u in deze commissie willen? Wilt u zich dan opgeven bij mij? Er liggen adresstrookjes achter in de kerk met mijn telefoonnummer en mijn mailadres. Ons intoflied is zometeen Psalm 27, de versen 1 en 4. En indien mogelijk zingen we dat staande. Maar voordat wij dat willen starten, willen wij eerst de tweede kaars aansteken. De tweede kaars van de tweede advent. Thema's van deze adventsdiensten is Christus kind en het bestaanszekerheid. En deze dag, deze week, gaat het over de angst en de overgave. Ik ga de kaars aansteken en daarna zingen we het kaarsenlied.
niet eens bewust op uitgekozen, maar wat sloot dat mooi op elkaar over. Dat ene lied over het jocht en dan over naar... Dat wil iemand aandacht of zo. En dan over naar mijn licht, mijn heil. Wie zou ik vrezen? Waar is het donker, duister, dat mij onheil waard? Nou, moet ik het ga zeggen, ben ik de tekst kwijt, maar ik vond het een hele mooie overgang. Ik hoop u ook. We zijn hier, de tweede advent in deze kerk. De tweede kaars brandt. We gaan steeds dichter naar kerst en naar de belofte die kerst voor ons inhoudt. En met elkaar willen we stil worden. Voor de Heer, onze God, in wiens naam, in wiens huis we hier bijeen zijn. Want onze hulp is in de naam van de Heer. Die de hemel, die de aarde gemaakt heeft. En die trouw houdt tot in eeuwigheid. En die nooit loslaat wat zijn hand begonnen is. Mag u groeten namens deze God genade zijn en vrede. Van God onze Vader, van de Heer Jezus Christus en van de Heilige Geest. Amen. Laten we samen bidden. Heer onze God, u bent het licht in de duisternis. Nu de dagen donkerder worden, het kouder wordt, we vaker binnen zitten met het licht aan. Kijken we uit naar het licht wat u brengt. Wat in de kerstnacht geboren werd, Jezus, het licht voor de wereld. En het licht wat u brengt met uw koninkrijk hier op aarde. Maar Vader, als we om ons heen kijken, zien we zoveel donker. Om ons heen. Maar ook figuurlijk. Als we kijken wat er allemaal gebeurt in de wereld. Misschien wel in ons eigen leven. Dan is het maar zo'n klein vlammetje tegen alle donker. Dan willen we geloven in dat vuur dat komt. De volheid van uw glorie. Maar we zien zo weinig flikkeren in de duisternis. Te midden van al het kwaad op deze aarde. Vader, dan willen we ons op u richten. Bij u komen deze morgen. Tegen de klippen op. Omdat we toch geloven. Dat dat ene vlammetje een groot vuur teweeg gaat brengen. En dat wij daar deel van willen uitmaken. Vader, u kent ons hart. U weet ook wat er niet goed is in ons eigen hart. Vergeef het ons. En vul ons van uw liefde. Dat we daarvan kunnen zingen. Kunnen stralen. Kunnen uitdelen. Aan de mensen om ons heen. Amen. We gaan zingen het lied God lof nu is gekomen, lied 438.
Hoorden jullie hoe het Gloria in excelsis Deo er al doorheen klonk? Mooi hè? Dit is een adventslied, maar nou ja, ik vind het heel mooi. Bedankt, organist. Hoe dat er dan al, ja, de kerst in doorklinkt. Zo hoort het, zou ik bijna zeggen. Laten we samen bidden om de Heilige Geest. Geest van God. Adem van boven. Waai door dit gebouw. Deze oude kerk. Waai door onze harten en raak ons aan. Dat we uw stem mogen verstaan, Heere God. Dat we ons hart mogen openen voor dat wat u wilt zeggen. Door alles wat er gezongen, gespeeld, gezegd wordt heen. Dat we daarin uw stem mogen verstaan. De God van hemel en aarde. De God van Jezus Christus. Amen. We gaan lezen. Het was de vraag of ik wilde aansluiten bij het thema wat jullie deze advent hebben. Dus ik dacht, dat gaat me lukken. We lezen van Maria. Haar angst en haar overgave uiteindelijk. En ik wil alvast even zeggen, daarna gaan we luisteren naar een lied. Het is een lied via YouTube, jullie kunnen hem kijken. Het is een lied gezongen vanuit hoe het voor Maria geweest moet zijn. Ze zingt haar vragen en haar twijfels uit over de taak die God haar gegeven heeft. En ze zoekt steun bij God. Het lied heet Breath of Heaven, adem uit de hemel. En zo wordt de Heilige Geest, zo wordt God in dit lied omschreven. Maar eerst gaan we luisteren naar het Bijbelverhaal. Hoor dan nu het woord van de Heer uit het Evangelie van Lucas, hoofdstuk 1, versen 26 tot en met 38. In de 6e maand zond God de engel Gabriel naar de stad Nazareth in Galilea, naar een meisje dat was uitgehuwelijkt aan een man die Jozef heette, een afstammeling van David. Het meisje heette Maria. Gabriel ging haar huis binnen en zei: Gegroet Maria, je bent begenadigd, de Heer is met je. Ze schrok hevig bij het horen van zijn woorden en vroeg zich af wat die begroeting te betekenen had. Maar de engel zei tegen haar: Wees niet bang, Maria. God heeft je zijn gunst geschonken. Luister, je zult zwanger worden en een zoon baren en je moet hem Jezus noemen. Hij zal een groot man worden en zoon van de Allerhoogste worden genoemd. En God, de Heer, zal hem de troon van zijn vader David geven. Tot in eeuwigheid zal hij koning zijn over het volk van Jacob en aan zijn koningschap zal geen einde komen. Maria vroeg aan de engel: Hoe zal dat gebeuren? Ik heb immers nog nooit gemeenschap met een man gehad. De engel antwoordde: De Heilige Geest zal over je komen en de kracht van de Allerhoogste zal je als een schaduw bedekken. Daarom zal het kind dat geboren wordt heilig worden genoemd en zoon van God. Luister, ook je familielid Elisabeth is zwanger van een zoon, ondanks haar hoge leeftijd. Ze is nu, ook al hield men haar voor onvruchtbaar, in de 6e maand van haar zwangerschap. Want voor God is niets onmogelijk. Maria zei: De Heer wil ik dienen. Laat er met mij gebeuren wat u hebt gezegd. Daarna liet de engel haar weer alleen.
the babe inside, and I wonder what I've done. Holy Father, you have come and chosen me now to carry your Son. I am waiting in a silent prayer. I am frightened by the load I bear in a world as cold as stone. Must I walk this path alone? Be with me now. Be with me now. Breath of heaven, hold me together. Be forever near me. Breath of heaven, breath of heaven, lighten my darkness, pour over me your holiness, for you are holy. Breath of heaven. Do you wonder as you watch my face if a wiser one should have had my place? But I offer all I am for the mercy of your plan. Help me be strong. Help me be. Help me. Breath of heaven, hold me together. Be forever near me. Breath of heaven, breath of heaven, lighten my darkness, pour over me your holiness, for you are holy. Breath of heaven, hold me together. Be forever near me. Breath of heaven, breath of heaven, lighten my darkness, pour over me your holiness, for you are holy. Breath of heaven, breath of heaven, breath of heaven. Gemeente van onze Heer Jezus Christus.
Het was nooit mijn favoriete moment met gym. Het moment dat er teams gekozen moesten worden. Misschien herinneren jullie dat ook nog van vroeger. De snelle jongens werden altijd als eerste gekozen en daarna de beste meisjes. En ik hoopte altijd maar dat ik niet als laatste gekozen zou worden. Maar ja, ik snap ook wel dat iedereen graag de snelste en de beste in hun team wil hebben. In het verhaal van vanmorgen ligt dat heel anders. Want wie kiest God uit op dit beslissende moment van de geschiedenis? Dit is waar God altijd al naartoe heeft gewerkt. Toen God deze wereld schiep en alle planten, alle dieren, de mensen, wist hij waar dit op uit zou gaan lopen. Hij wist wat Adam en Eva zouden gaan doen. Hij wist wat er allemaal ging gebeuren. En telkens weer zien we in de Bijbel hoe God mensen uitkiest. Om zijn weg, zijn manier van leven voor te leven. De mensen naar hem toe te trekken. We lezen het in de wet, de profeten die steeds weer komen. En God wist het en wist dat het nooit genoeg zou zijn. God wist dat het uiteindelijk hierop uit zou draaien. Dat God zelf zou gaan. Definitief. Dat hij in Jezus op mens zou worden op deze aarde. De lang verwachte Messias. God wist het allemaal. En voor dit, het moment in de geschiedenis, kiest God ene Maria. Een meisje. Letterlijk een meisje. Nog ontzettend jong. Ze stelde niks voor in de ogen van de wereld. Ze was uitgehuwelijkd, verloofd met ene Jozef, die een afstammeling van David was, dat wordt er genoemd. Maar van Maria zelf weten we dat niet eens. We weten niet eens of Maria uit de lijn van David kwam. En ze woonde in een klein dorpje, Nazareth. Elders in de Bijbel wordt er nooit over gesproken. Een onbeduidend klein plaatsje. Er was niks wat haar speciaal maakte. Maria was totaal onbelangrijk. En toch kiest God haar. Kiest God bewust voor haar. Alsof God daar een statement mee wil maken. Om aan de hele wereld te laten zien. En Maria snapt dat. Hierna, volgende week, gaat het daarover in de dienst bij jullie. Dan zingt Maria een lofzang. Het Magnificat. Er zijn allerlei hele mooie muziekstukken van geschreven. Wat niet gaat over haar, maar wat gaat over wat God aan het doen is. En dat God haar uitgekozen heeft. En dat zien we ook in ons verhaal. Dat God zet alle verhoudingen op zijn kop. Als God teams gaat kiezen, kiest hij niet de belangrijkste uit. Dan kiest hij die ene die niemand ziet staan uit. Want gewone mensen zijn belangrijk voor God. En belangrijke mensen zijn maar gewoon. Uiteindelijk is het genade. God kiest uit genade. 2 keer lezen we dat in deze Bijbeltekst. In wat de engel tegen Maria zegt. Het is niet een verdienste, niet omdat Maria zo bijzonder is, zo anders dan anderen. Maar het is de genade van God. Wat gewone mensen belangrijk maakt. Betekent dat we dus niet ons best hoeven te doen? Als gewone mensen, want het is toch die genade. Zo simpel is het niet. Maar ik denk dat het belangrijk is om steeds weer te weten dat het met die genade begint. Dat God ons ziet staan. Dat God ons uitkiest. Dat God ons wil gebruiken. Maar daarna ligt de bal bij ons. Dat is het bijzondere van Maria. Eerst horen we die angst. De engel zegt ook, wees niet bang. Maar er is bij Maria geen verzet, geen
vraag om een teken van God. Laat nou zien dat u mij uitverkoren heeft. Geen twijfel zelfs. Maria zegt, de Heer wil ik dienen. Laat er met mij gebeuren wat u hebt gezegd. Ik pak de tekst er nog even bij. Ja. De Heer wil ik dienen, laat er met mij gebeuren wat u hebt gezegd. Maar dat eerste, de Heer wil ik dienen. Letterlijk staat daar, zie uw slavin. Zo zet Maria zich neer. Zo geeft ze haarzelf uit handen die overgaven. En Maria kiest daar dus bewust in. Overgave is niet wat je gebeurt. Ik kan niet anders, dus ik geef me maar over. Overgave is bewust kiezen. Ik leg mijn leven in uw hand. Laat er met mij gebeuren wat u wilt. En zo is het ook voor ons. Ook wij tellen mee. Ook wij zijn belangrijk voor God. Niet om zijn Messias te baren. Wees maar gerust. Maar wij zijn wel onderdeel van zijn plan voor deze wereld. Waar God nog steeds mee bezig is. Ik zei aan het begin, Jezus is het moment in de geschiedenis dat hij op aarde kwam. Maar dat is niet het einde. Dat is het grote kantelmoment. Maar het gaat door in dat koninkrijk van God waar we nu soms al iets van zien dat aan het groeien is. Maar wat straks zal bloeien als Jezus terugkomt. En wij zijn onderdeel van dit plan. Met jouw talenten, jouw gaven, jouw plek op deze wereld. En God zoekt mensen die daarin meegaan. Die ervoor kiezen. Die het lef hebben. Die het geloof hebben. Om tegen God te zeggen, zie, uw slavin, uw slaaf. Ik wil doen wat u mij zegt. Die leven uit overgave. Ook wij zijn belangrijk voor Gods plan voor deze wereld. God kiest ons. En nu ligt de bal bij ons. Durf het aan. Net als Maria, om te zeggen, de Heer wil ik dienen. Laat er met mij gebeuren wat u hebt gezegd. Amen. We gaan zingen het lied Op u, mijn heiland, blijf ik hopen.
niet zo van de lange preken, maar ik dacht, ben ik nou al bij het einde van mijn preek aanbeland? Dat dacht u waarschijnlijk ook. Dus ik weet niet wat er gebeurd is. Ik zat nog te kijken, heb ik nou wat overgeslagen? Maar ik heb gewoon alles een beetje ingekort en dan wordt het wat kort. Nou ja. Ik kan hem nog een keer houden, maar dat gaan we niet doen, hè? Nee. We gaan samen bidden. Vader in de hemel. U die deze wereld gemaakt heeft, bedoeld heeft, die deze wereld kent. Alle mensen, alles wat leeft en groeit en bloeit, het komt uit uw hand. En u ziet wat wij van deze wereld hebben gemaakt. Hoe we haar kapot maken. Hoe we elkaar kapot maken als mensen. Maar u geeft nooit op. U heeft uw zoon in deze wereld gestuurd. Om het voor eens en voor altijd goed te maken. Om uw licht te laten schijnen. Om uw vrede doorgang te laten vinden. Om alles weer goed te maken tussen u en ons en om het kwaad en de zonde te verslaan. Maar Vader, wat zien we daar soms weinig van. Als we naar het nieuws kijken. Als we om ons heen kijken in ons eigen leven. En toch geloven dat u bezig bent in deze wereld. En dank u wel dat wij belangrijk voor u zijn. Gewone mensen. Niet bekend in het land, in de wereld, denk ik zo. Gewone mensen, maar ieder met onze eigen dromen, verlangens, onze eigen vragen. Heer, u ziet ons en u wilt ons gebruiken voor uw plan. Als we kijken naar de wereld is er alle reden om bang te zijn. Om moedeloos te worden. Om het maar op te geven. Maar wij willen onze hoop stellen op u. En we willen leven uit overgave. Naar het voorbeeld van Maria. Die het zo kon zeggen alsof het niks is. U wil ik dienen. Laat mij geschieden naar uw wil. Heer, we willen ons hart openen voor wat u met ons wilt doen in deze wereld. Hoe en waar wij u kunnen dienen. En uw licht zichtbaar kunnen maken in deze wereld. U willen wij dienen. Laat ons geschieden naar uw wil. Heer, we willen bidden voor deze wereld. Laat uw koninkrijk komen. Op al die duistere plekken. We denken aan Gaza en Israël. Aan Oekraïne. Maar er zijn nog zoveel meer plekken. Waar het zo pikkerdonker is. Waar uw licht nodig is. Vader, kom daar. Laat zien wie u bent en laat zal iets van uw vrede proeven in alle kleine dingen. En Heer Jezus, kom terug en bouw uw koninkrijk hier op aarde. Dat alle tranen van de ogen worden afgewist en dat uw vrede zal komen. Ik wil bidden voor deze gemeente. Voor iedereen die erbij betrokken is. In deze tijd waarin we als kerk onder druk staan. Heere, wilt u bij haar zijn? Wilt u haar telkens weer inspireren en vullen met uw geest. Om vol van u te zijn, te spreken en uw licht te verspreiden.
Wilt u bij haar zijn? In de zoektocht hoe verder in deze tijd. En hoe we gemeente van u, Heer Jezus, kunnen zijn. Met handen en voeten. Zo bidden voor ons allemaal. Ook voor onszelf, met alles wat speelt in ons leven, nu ook deze week weer. We leggen het in uw handen. En in een moment van stilte willen we dat bij u brengen wat er op ons hart is. En wat niemand anders voor ons onder woorden kan brengen. Dit alles bidden wij in de naam van Jezus Christus, uw Zoon, onze Heer, die ons zelf heeft leren bidden. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam wordt geheiligd, uw koninkrijk komen, uw wil geschieden, gelijk in de hemel als ook op de aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid tot de eeuwigheid. Amen. Ja, het is tijd voor de collecte. En daarna zingen we ons slotlied Verwacht de komst des Heren.
weg. Elke dag dichter naar kerst toe. Dichter naar het licht dat gaat brengen. En dat mogen we doen met de zegen van onze Heer. De Heer zegene en Hij behoede u. De Heer doet zijn aangezicht over u lichten en zij u genadig. En de Heer verheffen zijn aangezicht over u en geven zijn vrede.